Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culturo TV. Een 47-jarige man overleden na crash op weg naar Atjoni bij Puyribergi. Let's go. De bestuurder die dinsdagavond om het leven kwam bij een verkeersongeval op de weg naar Atjoni ter hoogte van Puyribergi is geïdentificeerd als MT, 47 jaar. De politie van het bureau in Brownsweg trof bij aankomst 4 mede-inzittenden aan langs de linkerzijde van de weg. Op hun aanwijzing werd in de directe omgeving het lichaam van de bestuurder gevonden. Het slachtoffer vertoonde geen tekenen van leven en had een ernstige schedelverwonding opgelopen. Uit voorlopig onderzoek blijkt dat het voertuig over de Gama Agbago-weg reed in de richting van Atjoni, ter hoogte van Puyribergi, waar de weg licht omhoog loopt en een flauwe bocht naar rechts maakt. Verloor de bestuurder vermoedelijk de controle over het stuur. De auto raakte van de weg en belandde aan de linkerzijde in een ravijn.